Somalia'y toso iskutir saraya Habakina tagdarane Tagena weligine Masay Somalia! Yeah! Somalia hanno lato. Somalia. Of Somali kwadel. Zeg even op Somali. Somalia. Hanno. Genau. Habakina tagdarane Tagena weligine Yama Somalia hanolando Genau Wat die guys is Somaliërs zeggen? Wat moet ik zeggen? Zo. Ja? Yeah, boy. Is het de beste, man? Zien we Somaliërs de beste? Ja, man! Somalia! Hey! Toso iskutir saraya Tagena weligine Also, zeg hem een kus. Ja. Somalia! Somalia, hanno Go!